Goedenavond, tweede Pinksterdag. Welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. We beginnen met het nieuws van deze maandag de 6e juni. Een 64-jarige man uit Tilburg is afgelopen nacht om het leven gekomen bij een eenzijdig ongeluk. Dat gebeurde op de Mauritsweg bij IJsendijken. De melding kwam rond 3:45 vannacht binnen bij de meldkamer. Voorbijgangers zagen dat een auto tegen een boom stond en alarmeerden de hulpdiensten. Het slachtoffer bleek ter plekke overleden te zijn. De oorzaak van het ongeval wordt nog onderzocht. De Hogeschool HZ heeft aanzienlijk meer aanmeldingen binnengekregen dan vorig jaar. Om precies te zijn 3% meer. Ik ben niet ontevreden. De aanmeldcijfers zien er goed uit. Maar op onderdelen valt het aantal aanmeldingen juist tegen. Zo is er beduidend minder animo voor de zorgopleidingen. Dat heeft te maken met de werkdruk die er is, het salaris wat niet al te hoog is. En ook het besmettingsgevaar wat je zag tijdens de coronaperiode. En volgens mij heeft dat ook effect gehad op de instroom. Want de instroom blijft aanmerkelijk achter bij vorig jaar. Wel goed nieuws voor de basisscholen, want het tekort lijkt daar op termijn iets minder te worden. In tegenstelling tot verpleegkunde zien we bij leraar basisonderwijs, de PABO, dat daar aanmerkelijk meer inschrijvingen zijn. Zowel voltijd als vooral ook deeltijd. Dus dat is echt heel goed voor het leraartekort, want daar hebben we met z'n allen in deze regio hard aan gewerkt. Je ziet nu dat dat zijn vrucht aflevert en daar ben ik heel erg blij mee. Zelf is de AZ vooral ook blij dat er meer aanmeldingen zijn binnengekomen van buitenlandse studenten. Het is onze doelstelling om 20% van de studentenpopulatie uit het buitenland te laten komen. En dat gaat nu langzamerhand de goede kant op. We zaten altijd zo rond de 11-12% en we gaan nu stijgen naar een 13-14%. Dat vind ik een verrijking voor de studentenpopulatie en bovendien een belangrijke bijdrage aan de economie van Zeeland. Een hele goede morgen. Hij is nog aan het brunchen, hè? Vers gevangen krab. Nou, tegen de tijd dat wij dat op ons bord hebben is het alweer avond. In coronatijd zijn er heel wat botenbezitters bijgekomen. Mede daarom zet Rijkswaterstaat stewards in om chaos bij de sluizen te voorkomen. Het gaat pas serieus worden als het water over de rand heen komt. Nee, je gaat 1,25, 1,50 ongeveer omhoog. Dus wij zien al gauw of dat er een schipper binnenkomt die weet waar hij mee bezig is. Of eentje, ja, ons lieve Heer zegen de greep, zeg ik dan altijd maar. Want bij sommige schippers is het alle hens aan dek. Dan hebben ze op YouTube een filmpje gezien. Ja, van mensen die dat ongeveer voor de beroep doen. Want daarom is ook die opname gemaakt. Ja, en hoe moet ik dit, hoe moet ik dat? Nou gaan we gelukkig omhoog, dus er hoeft eigenlijk niemand op te letten. Maar als je naar beneden gaat, dan moet je wel in de gaten houden dat je lijn niet vast zit. En dat gaat wel eens mis. Nu is ik in hoog. Ja, hoog, ja. Etwa 1 meter. Bitte. We zien dat, we pakken dat op, we begeleiden ze en dan gaat het gewoon goed. Maar zo zijn de legio. Zo zie je maar weer, de beste stuurlui staan aan wal. En als het dan toch nog misgaat, kunnen de onervaren schippers rekenen op de discretie van de stewards. Wat gebeurt in de sluis, dat blijft in de sluis. Dat is goed gedaan, even achterom kijken. En lekker zo ver mogelijk door naar voren alsjeblieft. Het zou natuurlijk fantastisch wezen als we in juli straks hier in het vernieuwde Scheldekwartier bij die prachtige nieuwe kades ook weer tolships kunnen ontvangen. En ik stel me voor dat hier dan de Oosterschelde afgemeerd ligt, het Nederlandse tolship. En dat daar verderop aan de Albionkade, dat daar de DAR komt te liggen, het Poolse opleidingsschip. Geen grote sail zoals in 2013, maar een iets kleinere variant. Dat is wat Dick Schipper in juli wil neerzetten in Vlissingen. En hij kan niet wachten. Ja, dat is wel heel leuk. Die schepen die horen bij Vlissingen. En heel veel Vlissingers en heel veel Zeeuwen die vinden dat ook geweldig. Die vragen daar ook best vaak naar. Maar ja, het zijn niet van die eenvoudige dingen. Het is nu nog stil aan de kade hier in het Scheldekwartier. Maar we gaan ervan uit dat eind juli hier de grote 3-mastenschepen zullen liggen met masten van tientallen meters hoog. En dat hier dan ook heel veel publiek kunnen gaan genieten van die prachtige zeilschepen. Bij Terra Maris in Oostkapelle werd vandaag voor het eerst een Zeeuwse ambachtenmarkt georganiseerd. Bezoekers konden met eigen ogen zien hoe oude ambachten werken, zoals het maken van touw en babbelaars. Hoewel het weer voor een uitdaging zorgde. Ik probeer hier Zeeuwse babbelaars te bakken. Maar dat is vandaag met dit weer een beetje moeilijk.
De luchtvochtigheid is veel te groot. En dan worden de babbelaars niet hard. Ondanks het slechte weer waren er toch redelijk wat bezoekers op de markt. Duitsers, Engelsen, Brabanders, noem maar op. En hebben die een beetje interesse in de Zeeuwse ambachten? Sommige dingen wel, vooral het babbelaarsbak. Daar staan ze echt met grote ogen op te kijken. En gelukkig voor de ambachtslieden blijft het niet bij kijken. De meesten vinden het heerlijk en die gaan toch met een bakje naar huis. Na die donkere dag van gisteren begon het vandaag mooi en relatief rustig met zon en stapelwolken. Maar de zuidwestenwind nam toe en de lucht werd vanaf zee snel donkerder. En er kwamen ook enkele buien bij. Heel fel waren die meestal niet, maar er waren wel flinke windstoten tot rond de 60 km per uur. Die wind is inmiddels aan het afnemen en vannacht blijft er maar windkracht 2 tot 4 over uit het westen. Er komen ook enkele opklaringen, maar vooral aan zee blijft er kans op een bui. Morgen is het allemaal veel rustiger, er is geregeld wat zon, er zijn ook al flinke stapelwolken en er kan een lokale bui vallen en dat is dan vooral in Zeeuws-Vlaanderen. Het wordt warmer met maxima van 18 tot 20 graden en er is maar windkracht 2 tot 3 uit westelijke richtingen. Op woensdag is het opnieuw onbestendiger met vooral 's ochtends een aantal buien met kans op windvlagen. Donderdag is het de meeste tijd al droog en aan het einde van de week gaat de temperatuur een paar graden omhoog. En tot zover het nieuws en ook het korte weerbericht van deze tweede Pinksterdag. Later vanavond bij Omroep Zeeland Vestrock blijven kijken. Dus nog een hele fijne maandagavond en heel graag tot morgen.